Het worden 3 dagen langer als oorjaren, maar de Snitswieken wordt Jood nou echt afsluiten. En dat bad met een bijzonder evenement. Een klassiek concert. Ook in de hele Snitswieken hebben we een loodjet wat voor een bepaalde doelgroep is. En dat zijn vooral mensen tussen de zeg maar 18 en de 38 die dat mooi vinden. Maar voor de wat oudere mensen hebben we toch van nou, het is ook leuk om daar een oorloodjet te laten. En wat we dienen hebben is een Basic Big Band uitnodigen, Basic XL. Het is namelijk een big band omvuld met 20 strikers uit het Friese Jeugdorkest. Het is voor het eerst dat het concert er is, voor de ouderen dus. En die vinden het wel een mooi initiatief. Nou, dat is niet onze smaak. Of tenminste de mijne. Maar wij hebben gewoon een gezellige middag. Mooi weer. En nou, de muziek zal vanzelf wel mooi zijn. We fietsen hier toevallig langs. Ik heb er wel, maar ik verwacht dat het een soort Prinsengrachtconcert wordt, hè? De Snitswieken worden dit hier dus 10 dagen. En als het om de organisatie leidt, krijgt het een vervolg. Nou, als het waar en alle organisatie en de evaluatie mag ik wel zeggen van nou, we doen het, dan ben we er klaar voor. Een idee van de horeca, is die tevreden? Ja, ik denk dat de horeca hartstikke tevreden is, want Rijnwetter hebben we amper hond tot jongenslet wie in de terrassen vol. Dus het kan net zo wezen dat de horeca ontevreden is. Proost, gezellige middag. Nou, dat vinden wij wel een beetje.